De Veluwe, zoals het er duizenden jaren geleden uitzag. Door de ijstijd zijn stuwwallen ontstaan op onder andere de Utrechtse Heuvelrug, Zaland en de Veluwe. Zandgronden met daarop heider en grassen, terwijl in het westen moerassen waren. Op deze hooggelegen gronden woonden 4000 jaar geleden dan ook al mensen. Door veel archeologische vondsten en onderzoeken weten we veel over de bewoners van de Veluwe. Grafheuvels, Celtic Fields en houtskoolmijlen zijn terug te vinden en worden door onderzoek bekendgemaakt aan het grote publiek.